Deze week in Lembourgeois, opening Schrietmacher Dansfestival en expositie Keith Haring bij Schunk in Heerlen. Op dit podium opende Mark Rutte 2 jaar geleden het Schrietmacher Dansfestival hier in het theater in Heerlen. Maar na 1 dag was het al afgelopen vanwege corona. Nu, 2 jaar later, is het festival er weer opnieuw. Vanavond nog aan teruggedacht? Ja, eigenlijk op 3 manieren. Die afgelopen 2 jaar hebben we toch wel een paar bijzondere dingen ontdekt die we al wisten, maar die we zo vanzelfsprekend vonden. 1. Het vrije woord moet zijn plek krijgen. Dit is het huis van het vrije woord. De dans is het platform wat we geven de komende 5 weken. De ontmoeting, die hebben we zo ongelooflijk gemist. En die 2 samen is betekenisvol. Betekenisvolle ontmoeting heb ik vanavond gevoeld. Dat ging het om. En nu merk je wel van, het begint weer te komen, of zijn de mensen nog super voorzichtig? We merken dat na 2 jaar de mensen het ook weer in hun systeem moeten krijgen. Om de kunsten weer ruimte te geven. Het hoofd is nog niet helemaal vrij. Daarbij wordt het ook nog erg geblokkeerd door die ongelofelijke oorlog die natuurlijk gaande is. Dat merken we wel, dat er nog wat teleurstelling niet afwachtende houding is. Vanavond merken we ook, we hebben normaal gesproken 50% Duitse mensen hier. De Duitse gemeenschap die heeft pas een week de lockdown de jas afgelegd. Die voelen zich wat onwennig, nog onwenniger dan wij. Wij lopen in de supermarkt al wat langer rond. Je merkt ook nog een mondkapje. Ze dragen ook nog een mondkapje, ja. Dus je ziet dat het allemaal nog een beetje ongewoon is. En dat zal nog wel een paar jaar duren voordat we weer een nieuwe weg gevonden hebben om elkaar te treffen. Is het een culturele inhaalslag om niet alleen naar het theater in Maastricht, maar dan ook maar gelijk naar Heerlen te gaan? Nou ja, waar het mooi is, daar gaan we naartoe natuurlijk. Het is echt geweldig. Ja. En we zijn er zo aan toe. Het is, je weet gewoon niet wat je overkomt als je hier zit. En die dans en die muziek, ik vind het geweldig. En geen 1,5 meter? Nee, dat ook. Je zit naast elkaar en je denkt, huh, klopt dit wel? Kan dit wel? Ja, ja. Maar ja, het is echt genieten. Heerlijk. Ja. En intussen zal natuurlijk toch in het achterhoofd ook spelen van, nou ja, nou zijn we daar vanaf, maar nu hebben we wat anders. Nou, dat is ook zo. We waren misschien een paar dagen dat we dachten, we zijn er vanaf en we zitten er weer vol in de crisis. En nou zijn wij niet meteen het slachtoffer, nee. Maar je voelt het toch. Bij Schunk in Heerlen werd de expositie Keith Haring Grace House Mural geopend. Met veel vroegwerk van deze beroemde New Yorkse kunstenaar. Ja, deze expositie past in jullie urban uitstraling, zou ik maar zeggen. En is een vervolg op de vorige tentoonstelling 2 jaar geleden van Basquiat. Zo moet je het toch zien, hè? Ja, zeker. En dat is ook echt met name de urban neigingen van Heerlen. Hè? Dus binnen het programma van Schunk proberen we een balans te vinden tussen beeldende kunst en architectuur. En wat Keith Haring in het bijzonder relevant maakt, is niet alleen zijn achtergrond van zeg maar, straatkunst, maar dat hij ook bij de jeugd heel erg leeft. Het is gewoon overal. Nu nog? Ja. Nu nog. Ik ging laatst koffie drinken om de hoek bij Barista. En die dame had een hele mooie Keith Haring tatoeage. En die stond eigenlijk al helemaal te stuiteren zeg maar, om naar de tentoonstelling te komen. En dat is heel mooi om te merken dat het leeft. Je ziet ook allerlei bekende figuren, zoals hier achter ons Madonna en zo. Die behoren allemaal tot zijn scene in feite. Ja, zeker. Dus
de scene waarin hij zich bewoog was een hele bruisende scene. Mensen werkten samen. Het was ook vroege jaren 80 was ook een euforische tijd, optimistische tijd. Mensen konden in New York gaan wonen omdat het zo goedkoop was. Trokken daar als jonge mensen toe om zichzelf te vinden. Dus heel veel van het werk van Haring is eigenlijk een uiting van dat bruisende nachtleven. Maar ook een viering van de individualiteit, seksuele vrijheid, vrijheid van expressie. Maar tegelijkertijd heeft de jaren 80 natuurlijk ook een wat meer donkere kant met de opkomst van AIDS, de Koude Oorlog. En al die spanningen die zie je denk ik als het goed is ook terug in de lijnen van Haring in de tentoonstelling. Ja, dan hebben we het over 40 jaar geleden Koude Oorlog, maar ja, dat is nu ook een hot issue. Ja, dus je kan je afvragen in hoeverre is Keith Haring niet van dezelfde moderne tijd als ons en zijn we nooit anders geweest en is oorlog niet altijd aanwezig en het is nu gruwelijk dichtbij dat zeg maar de Koude Oorlog weer tot leven komt. Ja, dat geeft nog wel een akelige kant. En ook, het laat ook gewoon zien hoe tijdloos zijn werk in ons tijdvlak is nog steeds, helaas. Ja, u hebt zelf nog gewerkt met Keith Haring, lang of was dat eenmalig? Nee, nou het was niet lang. Ik ontmoette hem in Amsterdam toen ik 16 was. En hij was daar voor een tentoonstelling in het Stedelijk Museum. En toen heb ik hem ontmoet en later heb ik hem ook geassisteerd als hij een muurschildering ging maken in Pisa bijvoorbeeld. Of in België, dan ging ik vaak naar hem toe en dan hielp ik hem. Hij was heel erg iemand hij maakte nooit een schets. Hè? Bijvoorbeeld die muurschildering in Pisa. Hij ging er naartoe, had misschien wel een idee in zijn hoofd, maar hij stond erop prat op dat hij niet dan iets ging proberen op een papiertje te tekenen. Maar hij ging gewoon meteen aan het werk. Dus het was een grote steiger die omhoog kon. En hij schilderde dat eigenlijk in één beweging. En waar ik dan mee hielp was het eigenlijk het inkleuren van de figuren. Dus binnen de lijntjes moest ik blijven, ja. Ooit gedacht dat hij later dan zo bekend zou worden, zijn werk, en waar ook veel beroemdheden mee aan de wandel gingen, zoals je hier op de foto's kunt zien? Ja, dat was toen ik hem ontmoette, was in 1986, toen was hij al heel bekend. En toen hij ook zijn tentoonstelling in Amsterdam had, was dat ook wel echt een event. Er was echt de hele stad was daarvan bewust, weet je. Dus dat is eigenlijk zijn hoogtij van zijn roem al. En je zag eigenlijk, dat is lang geleden ondertussen, 36 jaar geleden. En je zag eigenlijk dat die aandacht een beetje wegzakte. Maar je ziet nu dat er eigenlijk heel veel opnieuw interesse is in zijn werk.